Ik ben Banus Nelen, vrijwilliger van de SKNWK. En wij doen alle werkzaamheden die voorkomen, die nodig zijn. Repareren alles, lijnen kalken en zeker reclameborden schoonmaken. Want dat zijn de mensen die voor het geld zorgen voor de vereniging. Alles moet spik en span wezen hier op het sportpark. Dat moet net zo goed wezen als thuis, moet prima in orde wezen. En we proberen het zo goed mogelijk te onderhouden. Het programma zit er weer bijna op. Tijd voor de penalties, Mike. Ja, jullie gaan richting na-competitie. Daar kan klopt. penalties tegenhouden ook nog wel eens belangrijk in worden. Ja, zeker weten. Dus oefenen is voor jou ook niet slecht, denk ik. Nee, zeker Ben je een niet. penalty-killer of niet? Ja, ik heb dit seizoen wel een paar penalties gepakt, dus ben benieuwd hoe het nu verloopt. Ik ben ook benieuwd. Succes. Oké, dankjewel. Zelfde hoekje. Komt-ie, nummer 3. Je had hem bijna. Nummer 4. Bedankt hè. Ja, penalties. 5 van de 5. Ik hoop dat hij het in de na-competitie beter doet.